wij aansturen deze koude regenwedstrijd, de Keningslepperij. Allemaal van harte welkom hier in Burgum. Ook voor de mensen die voor het eerst bij het vierleppen komen kijken. Bij het Keningsleppen binnen 3 titels te verdienen. De famkes en de vrouwen strijden om de titel Keninginnen van Burgum. In de voorronde is Hanneke Westert de beste bij de famkes met 4,60 meter. Bij de vrouwen leert Anne-Jet Leijenaar haar eerste sprong van het seizoen met 15,48 meter. Maar Sigrid Boekma docht het nog beter. Zij verbetert haar oude PR naar 16,26 meter. En die gaat hier voorbij de 16. Ja! Sigrid Boekma springt een persoonlijk record. En dat stond al even. Want dat heeft ze volgens mij ooit hier ook gesprongen, Sigrid Boekma. 16,10 meter. Is daar een persoonlijk record op. Dat heeft ze ooit hier in Burgum gesprongen bij de meisjescategorie. Ja, het is toen al 3 hier inmiddels. Op de oude kansen nog hier in Burgum. En ja, nou blauw de stak steen. En toen kon ik opnieuw uitspringen en toen beginnen. Ja, super blij mee. Bij de jongens gaat de strijd om de titel Prins van Burgum. Rutger Haastra gaat als beste naar de finale met 17,84 meter. En de junioren en de senioren vechten om de titel Kening van Burgum. Het is Sietse Boekma die het met exact 20 meter de leiding neemt. Maar dan komt Tevens Hopma in actie. En die had de sprong van zijn lippen. Die zit goed in de stand, die komt Tevens Hopma, die zit heel erg goed in de stand. Die komt er weer in, kijk eens aan. 21 meter 34. En eindelijk is die magische grens van 21 meter passeerd. Het hele jaar, de hele winter, heb deze wedstrijd bij mij op agenda staan van Joet kennen, Joet moet het. Het perfecte moment in het seizoen. En alles kan bij elkaar. Dus het weer precies dat moest en precies zag ik het woord. Dat wie het enige wat nog ontbruts om zijn indrukwekkende vierlipcarrière. Zijn besluit om nog een jaar terug te gaan wordt dus beleend met deze prachtige sprong. En dat wordt hem 21 meter 34. Een applaus voor Tevens Hopma, dat is een nieuw persoonlijk record. Kijk eens aan. Ja, en dat ging nog best wel vrij, maar dat ook nog. Voor Tevens Hopma die het echt... Dat inspireert ook Isbrand Galema. Want ook die leert een dik naar PR. Hij komt uit op 21 meter 21. En verbetert met zo'n hier zijn oude PR met 44 centimeter. Het zijn hier allemaal uurkreten hier in Burgum. Ja. Ik zit tevens naar 21, 34 gaan. Nou, ik moest het 2 sprongen daarna. Ik dacht, nou, het ken het ik. En gelijk knallen, dus prachtig. Tevens Hopma die blijft hier wel de verste afstand staan, maar dit zou ook wel eens 21 meter kunnen zijn. En dan gaat Isbrand Galema voor zijn PR, dat ook op 2077 stond. 21 meter 21, nog een applaus voor Isbrand Galema. Ook hij gaat in het eerst van zijn vierlipcarrière voorbij de 21 meter grens. En dan gaat naar zijn moeder, ik denk al. Maar bij het Keningsleppen beginnen de finalisten weer op 0. Er moet dus op een nij een 4e afstand leerd worden voor de titels. Sigrid Boekma komt daar 14,98 meter. Het is de 4e en ze prolongeert haar titel in Burgum. Ja, natuurlijk. Marit is natuurlijk nog wel fit. Maar ja, dat heb ik van tevoren zelf ook dienen, dus ik snap dat helemaal. En ja, nu heb ik de kans om te prolongeren. Nou, dat is super mooi. Bij de jongens zorgt het Wietse Steensma van de Jouwer voor een verrassing. Want zijn 16,83 meter is de 4e in de finale en hij neemt daar de leiding mee. Maar in de allerlaatste sprong is het Rutger Haastra die daar toch nog hoe heen gaat. Gaat hij dat nu redden? Gaat hij dat nu redden? Dat lijkt wel te gaan gebeuren, jazeker. Hij gaat er overheen. Haastra wordt de nieuwe prins met 17,4 meter. Nou, het siert een echte kampioen dat hij het docht in de allerlaatste sprong, want daarvoor is echt een stukje klasse nodig. Ja, nou,
Ja, misschien is dat wel zo. Ja, ik ben blij dat er van is. Ja. Smaakt de titel Prins Dertrog misschien wel extra lekker? Nou, ik denk een beetje wel, denk ik. En dan de senioren. Bobby Zwaagman liept 19,51 meter en stiert ooit de derde finale ronde on kop. Net één komt er hinnen. Uit zijn Sietse Bokma. Zijn laatste sprong eindigt op 20,41 meter. En dus is hij de koning van Burgum. Nou ja, en toen Tevens en IJsbrand, ja geweldig, die man springt al jaren en nooit krijgt net 21 meter en nou wel. Nou ja, dat gun je van harte vanzelf. Maar ja, in de finale begreep 0 en dan gun je jezelf nog vol meer om te winnen vanzelf. En ja, dat is slagen, dat is prachtig. Alle titels gaan dus naar het heidenskip. Maar Tevens Hopma en Isbrand Galema zullen deze wedstrijd voor altijd onthouden vanwege de eerste keer dat zij oer de magische 21 meter heen lagen. En dan gaan we verder met de prijsuitreiking. Op de hulp.